92 zijn we hier eigenlijk te komen wonen. En dan was het nog heel weinig. En met de jaren is het wat verlichter geworden. Ja. Dan hebben wij het licht gebracht. Ja. En de buurtjes, hè? Samen met de buurtjes, ja. Ik geloof niet echt dat het met aansteken te maken heeft. Het is gewoon zo gegroeid. Toevallig allebei dezelfde hobby. Ja, toevallig wel, ja. En hij is elektricien, een draadoloog zoals je het pleegt te noemen. Dus als ik storing heb, dan... Buurman! Buurman! De hele kerst storingdienst. Tot in het nieuwe jaar. Ja. In de tuin. Ja. Wat hebben jullie met kerst? Dat is het leukste wat er is. Het mooiste feest. Feest ook met lichtjes. Heeft voor mij ook een religieuze. Sowieso het eerste het religieuze wat eraan is. Maar we vinden de lichtjes zo gezellig. Dus het is gewoon, en het is altijd weer een uitdaging. 11 oktober beginnen. Van de zolder afhalen. Alles testen voordat ik het neerzet. En dan begin ik gewoon ergens. Ik maak geen tekeningen, helemaal niks. Ik begin gewoon. Nou, en dan voor lieverlee zet ik het neer. En de ene keer staat dit hier en de andere keer staat dat. Het is nooit hetzelfde. Nooit hetzelfde. En een heleboel dingen, dat zeg ik heel eerlijk, dat halen wij uit de kringloop. In Steenwijk of in Noordwolde, want anders is het eigenlijk niet haalbaar. Van de eerste jaren, hè? Maar ook vooral in de heel veel uitverkoop, gekocht. hè? In de uitverkoop, na de kerst. Ja? Dan, dag na de kerst en dan shoppen. Kijk, je doet het voor jezelf, maar het is ook leuk als anderen het mooi vinden. Dat vind ik wel. Zaterdagavond, zondagavond. Heel de week. De auto's die staan aan de overkant gewoon 3, 4 achter elkaar hier voor de deur. En we hebben ook wel eens gehad dat er ruzie kwam. Dat ze allebei de dam opwouden, mensen, en dat ze gewoon ruzie kregen. En dan bedenk je weer wat het jaar erop weer Dat moet veranderen. Dat bedenk je al eigenlijk nu al. Van wat gaan we volgend jaar doen? Dan, En bedenk jij het dan en moet hij het uitvoeren? Hij moet uitvoeren, natuurlijk. Ik delegeer. Dat. Ja, niet zoveel te zeggen? Duitse mag ik geen grappen. Ik doe het niet. Nou, ik dacht het wel. Hoe is jullie rolverdeling? Ik Hij buiten. buiten, ik binnen. Binnen. Ja. Wat bent u aan het doen? Nou, wat? Kijk, nou moeten ze het dus wel doen. Ja, hij doet het. Ja. Ja, hij moest een schakelaar vinden daar. Ah, ga je dat opnemen? Nee. Nee, nu zit hij s'avonds ook tv te kijken. Ja, maar dan is wel de trein uit, hoor. En u gaat s'avonds een half uur eerder voordat u op bed gaat, gaat u alles uitzetten? Nee. Daar heb ik 1 knop voor. Even laten zien.